hij die onderkoeld. En hem in een bushokje plaatst en dat had een goed restek en hij politie daar aan woonde. Remco Jongeling en Bjorn Zuidema binnen in het centje zet om op 31 januari 2021 het libereerd had van een man die het in het ijskoude wetter lei. Ja, we fietsen het Burgenwij bij een kameradenwij en toen zeggen bij katten weer iemand in de sleet lezen die onderkoeld weer. En die hebben we er toen uithalen. Al heel veel graag naar huis staan, maar we zijn dat net gebeurd. Dan hebben we ambulance bij de politie. Ja, toen ben ik naar de kamer. Toen hadden ze mij om voor controle en al. Toen achteraf is het wel goed gegaan. Maar ik kon verkeerd aanrennen. Meer dan een jaar later kregen de jongens uit handen van burgemeester Gebben een getuurschrift en een medaille van de Koninklijke Maatschappij tot redding van drenkelingen Utrecht. Corona zie je dus wat in het paard. Nou, dat had dus in generaal in het paard zitten. Maar het zie je in het vat en dat verzuurt echt net. En daar hebben we nou een feestelijke bijeenkomst voor gehouden. Ja, en de jeugd, de jongelijn, die weer hartstikke verrast. En ja, wij zijn verrast met dat ze zich zo goed optreden hebben met deze actie. Remco en Bjorn wien met een smoes naar het gemeentehuis in Burgum te lokken en wisten net wat hun kwam. Maar ze konden dit gebaar wel waarderen. Ja, leuk. Wel leuk actie, zeker. Net verwachten, dat net. Nee, zeker niet verwachten. Nee, ik had het niet verwacht, maar wel goed regelen. Dit is voor mij een feestje als burgemeester, want je zorgt dat in de meerskip meest knoppen kan passen op elkaar letten. En als er dan zoiets gebeurt en er in zijn leven wil redden, want dat is wat er gebeurd is, dan is dat fantastisch.